Breda Nu. Je weet het meteen. Goedenavond, mijn naam is Huub en dit is het weekoverzicht. Altijd al eens een blaasinstrument willen spelen? Nou, dat kon afgelopen zondag 24 maart tijdens de Blazersdag in de Nieuwe Veste. Je kon van alles uitproberen, van hout tot koperblazers, alles was aanwezig. Mijn naam is Bert Haan, ik ben saxofoondocent bij de Nieuwe Veste. En vandaag hebben we een blazersdag, zodat kinderen zelf kunnen proberen of ze geschikt zijn voor een instrument, of de handen groot genoeg zijn, of ze er zin in hebben. En je merkt nu al dat bij sommige kinderen gaat het dan meteen heel goed. En dan kunnen ze daarna op een proefles of meteen met saxofoonles gaan beginnen. Twee vingers. Zo te zien speel jij al langer, of niet? Nee, nog niet. Dit is je eerste keer dat je speelt? Ja. Oh, ik vind dat je dat echt heel goed doet en vind je het ook een beetje leuk? Ja. En is het jullie eerste keer dat jullie doen of doen jullie dat al vaker? Ja, we hebben sowieso vaak een open dag bij de Nieuwe Veste. Maar dit jaar hebben we speciaal een blazersdag voor alle hout- en koperblazers. Omdat er een hoop kinderen leuk vinden om een muziekinstrument te gaan spelen. Als ze een jaar of 9 zijn. Het is een belangrijk moment ook te beginnen op die leeftijd. Merk je dus ook al dat er interesse bij kinderen opgewekt wordt voor blaasinstrumenten? Nou, we doen via de Nieuwe Veste heel veel blaasmuziekprojecten. We hebben Blaasmuziek School voor groepen 5 en 6 in basisschool. Dat is gewoon onder schooltijd. En ook een mysterie van het verdwenen geluid voor nog jongere kinderen. Zodat ze de instrumenten leren kennen en erop kunnen uitproberen. Ik zie dat jij hier is met een fagot in je handen, klopt dat? Ja, het is een fagottino, een kleinere versie van de grote fagot. En wat is daar dan het verschil tussen? Nou, kinderen die fagot willen spelen, maar die nog te klein zijn voor de grote fagot, die gaan op een fagottino de beginselen leren. En als ze dan wat groter zijn, dan kunnen ze door op het grote instrument. En hoe lang speel jij al? Ik speel nu 3,5 jaar fagot. Dat is toch vervelend aan je lippen. Staan. Goed man. Ik kom hier zo meteen ook iets spelen, maar dan met een groepje. Oké, jij bent hier ook al, jij speelt ook al langer klarinet. Ik speel al 7 jaar klarinet, dus. Wat is het leuke aan het spelen van het klarinet? Ik vind het samenspel heel leuk. En naarmate je het langer doet, kan je het ook beter. Dus dan kan je ook meer spelen. Dit is de wedstrijd. Speel de langste toon. De langste toon. Op de b-bone. En de b-bone is een plastic trombone. Plastic trombone, wat is dan het verschil tussen een plastic trombone en een echte trombone? Ja, een echte trombone is natuurlijk van messing gemaakt. Hij ziet er koperkleurig uit. Maar dit is voor carnaval, springt lekker in het oog. Dus gewoon mooi om te presenteren. En bent u al een beetje tevreden met de resultaten die u voorbij heeft gekomen? Absoluut, jullie kunnen het zelf zien. Mensen van Breda, de kinderen en ook de grote kinderen hebben een lange adem. Deze week vond de Week van het Geld plaats. Een week die kinderen leert hoe ze om moeten gaan met geld. Het is niet altijd even makkelijk. Maar hoe goed is de Bredaar met geld? Floortje ging de straat op om dat uit te zoeken. Ik let wel goed op, ja. Nou, niet bepaald een held. Ik geef het veel te snel uit en het komt veel te langzaam binnen. Ja, we zijn wel een held met geld, maar we hebben vandaag ons salaris gekregen. En zij heeft een studiedag van school. En dan is het toch wel ietsje lastiger om hier je geld niet zo makkelijk uit te geven. Maar we letten er wel op, hè? Ja, want we overleggen wel en we kijken wel wat hebben we nodig en wat hebben we minder hard nodig. Maar ja, we geven ook wel soms iets uit aan dingen die we iets minder hard nodig hebben. Dus geld, ja, redelijk wel, dacht ik. Ik denk wel redelijk eigenlijk. Ik kan er best wel goed mee overweg. Dus ja. En hoe dan? Hoe ga je goed om met geld? Ik hou bij wat ik uitgeef en ik weet ook wel af wat ik belangrijk vind en wat ik niet belangrijk vind. Ik denk niet. Ik doe mijn best, maar ik liep net ook de tuigen in. Uiteindelijk ben ik wel uitgegaan zonder iets te kopen, maar ben nu eigenlijk ook wel op zoek om weer iets te kopen. Niet echt. Waarom niet? Ja, stappen. Maar gaat meest geld wel nooit, denk ik. En spaart u ook nog ergens voor? Ja, we zorgen altijd wel dat we op de spaarrekening een beetje reserve hebben. Voor? Want als... Nee, ja, mijn rijbewijs, maar dat duurt nog even, dus ja. Voor? Nee, niet echt. Dat niet. Nee. Waarom niet? Ja, ik weet niet wat ik dan moet kopen. Ook iets voor je rijbewijs of een huis later? Dat is toch lang niet, hoor. Nee, maar ik vind het wel fijn om gewoon altijd spaargeld te hebben, zodat als er iets gebeurt, dat ik altijd iets heb. Ik krijg gewoon geld en dan ga ik gewoon goed mee om. Koop ik leuke dingen. Ja, ik ga samenwonen, dus dat gaat ook wel wat kosten.
En ja, ik ben dus bijna klaar met mijn studie, dus dan is het wel fijn om iets achter de hand te hebben. Voor de mensen die misschien niet zo'n held zijn met geld, heeft u daar nog een goede tip voor? Niet meer uitgeven dan dat je binnenkrijgt. Een tip, ja. Kijken, wat heb je echt nodig en wat is extra? Ja, hou een kasboek bij, zodat je precies weet wat je waar aan uitgeeft. Minder geld uitgeven of meer geld verdienen. Een ander belangrijk onderwerp omtrent geld is natuurlijk de Brexit. Ondanks het uitstellen komt het steeds dichterbij. Maar wat gaat het eigenlijk betekenen voor Breda? Wij spraken met Brexit-deskundige Saskia Greuninger, die hier meer over vertelde. Ik ben accountmanager gemeente Breda. En daarbij ook de Brexit-specialist sinds kort. En voor de Brexit ben ik een eerste aanspreekpunt voor alle ondernemers in de gemeente Breda. Die nog niet weten wat er gaat gebeuren en hoe ze zich het beste kunnen voorbereiden. Ik denk dat het nu wel meer gaat spelen gezien wat er in het nieuws nu gaande is. Maar het is de afgelopen maanden eigenlijk al zoveel alle kanten opgegaan dat we ook wel hebben gezien dat een aantal ondernemers wat afwachtend zijn. Zo vaart zal het waarschijnlijk niet lopen. En dat nu toch wel eigenlijk ook wel vanuit ons het signaal komt van bereid je voor, kijk wat nodig is. Misschien dat het uiteindelijk niet zo'n vaart gaat lopen, maar mocht het dan toch wel nodig zijn, dan weet je wat je moet doen met exportdocumenten of dan weet je wat je moet doen met de heffingen en wat je allemaal geregeld moet hebben om het te kunnen exporteren naar het Verenigd Koninkrijk. Mijn naam is Erwin van der Meer. Ik ben lid van het ondernemersteam van de gemeente Breda. En binnen dat team ben ik verantwoordelijk voor acquisitie. Dat betekent dat ik bedrijven ondersteun die zich in Breda willen vestigen. Dat doe ik samen met een andere collega. En ik ben ook nog verantwoordelijk voor het team als geheel. Ik denk dat bedrijven die zich hier willen vestigen niet zozeer twijfelen vanwege de Brexit. Ik denk juist dat er kansen liggen voor ons, omdat bedrijven die zich anders misschien in het Verenigd Koninkrijk zouden willen vestigen, of bedrijven die nu in het Verenigd Koninkrijk zitten, op zoek gaan naar andere locaties. En Breda zou daar een goed alternatief kunnen zijn. We hebben landelijk een hele mooie Brexit-loket. Daar kunnen ze bij vragen, kunnen ze terecht. Dat is een heel duidelijk eigenlijk overzicht waar ze per vraagstelling toch wel uit de voeten mee kunnen. En er is een hele mooie Brexit Impact Scan, heet dat. En je ziet dat ze daar ook wel per sector vaak wel goed kunnen zien van oké, wat voor acties moet ik dadelijk ondernemen, waar kan ik eventueel tegenaan lopen. Om zo goed voorbereid te kunnen zijn. En als we het dan even wat lokaler trekken, wat zouden nou echt gevolgen zijn voor de inwoners van Breda van deze Brexit? Op korte termijn voor de inwoners denk ik niet. Ook niet voor de inwoners die een Engels paspoort hebben vanuit het Verenigd Koninkrijk. Die kunnen hier blijven wonen en die kunnen hier blijven werken. Dat is in ieder geval wel een afspraak en daar zal ergens een transitie gaan plaatsvinden. En op de lange termijn ja, dat het Europa en Nederland geld gaat kosten op een bepaalde manier. Denk het wel, maar hoeveel dat dan is per burger en wat dat dan precies betekent voor de producten, niets van te zeggen. Ook in het kader van de Week van het Geld werd bij Podium Bloos een educatieve theatervoorstelling gespeeld voor kinderen. Mike E. en Spike E. leerden kinderen op een leuke manier hoe ze met geld moeten omgaan. Ja, de voorstelling is ongeveer een uurtje, dus dat kan ik natuurlijk heel kort samenvatten. Het gaat natuurlijk over omgaan met geld. Ontstaan vanuit het bankwezen, die wilden graag de kinderen financieel iets bijbrengen, zeg maar. Hè. En dat begint natuurlijk al jong, aan basisonderwijs. Dus we hebben twee voorstellingen gemaakt, eentje voor groep 5-6 en eentje voor groep 7-8. Nou, jullie hebben net de voorstelling gezien met Mikey en Spikey. Vonden jullie het leuk? Wat vond je ervan? Ik vond het heel leuk en leerzaam. Ja. En waarom vond je het zo leerzaam? Omdat je op een leuke manier dingen weet over geld en zo. Het gaat over bitcoins, het gaat over bankbiljetkenmerken, het gaat over rente, het gaat over sparen. Dus een hele grote mix van alles. Okay. En wat vond je van het publiek van vandaag? Waren ze een beetje enthousiast? Ja, Breda is de leukste gemeente van heel Nederland. We hebben nog nooit zo enthousiast gehad natuurlijk, hè? Wij doen al vanaf het begin mee met de Landelijke Week van het Geld in Breda. Wij doen sinds vorig jaar mee vanuit onze taboe doorbrekende campagne Een Help met Geld. Doen wij ook mee aan de Week van het Geld. Wij richten ons vanuit de Help met Geld met name op het praten over geld. Dus zo steken wij ook deze week in. En jij, wat vond je het leukste van de voorstelling?
Dat ze mochten dansen. Dat je mocht dansen. Heb je ook gedanst? Nee. Nee. En we hebben dus net een voorstelling gezien van Mikey en Spikey. Hoe zijn jullie daarbij gekomen? Wij hebben deze voorstelling al vaker ingezet. Juist ook omdat het een interactieve voorstelling is. Dus kinderen ook met elkaar gaan praten over geld. En dat vooral ook in de klasse daarna ook nog gaan doen. En vooral het is ook heel erg leuk. En dat willen we met Help met Geld ook. Dat we op een leuke manier, creatieve, sportieve manier praten over geld. En we hebben eigenlijk één centrale persoon waar het eigenlijk allemaal om draait. Een soort synoniem voor het bankwezen. Dat is de money man. Dat zei je hem net hebben. De money man. Zip. Ja. It. Zo vervelend. Dat doet. Zip it. Sporten met een handicap is niet makkelijk. Tijdens de sportieftour bij Jeugdland in Ulvenhout op dinsdag 13 maart leerden kinderen zonder beperking hoe het is om te sporten als je wel een beperking hebt. Nou, vandaag is Vanuit Breda Gelijk, dat is een organisatie die in dienst staat voor een inclusieve samenleving. Gaan we sportdag organiseren voor kinderen met een handicap en kinderen zonder een handicap. Dus dat ze samen leren sporten, spelen en elkaar leren kennen. En waarom is vandaag zo belangrijk? Ik vind als je kinderen begeleidt met projecten van dit soort, nou, dan vind ik gewoon dat ik een stukje in de maatschappij moet bijdragen. En daar heb ik heel veel plezier en krijg ik heel veel energie van. Ja, ik vind het persoonlijk wel leuk om de kinderen ook al zo blij te zien en zo. Daar gaat het natuurlijk ook al wel over. En doe je zelf sport? Ja, nou zelf doe ik niet zo heel veel, maar dan komt het ook gewoon een beetje lui ben. Maar als er dan zoiets is om kinderen te helpen, ja, dan moet ik altijd wel meedoen. Dat kinderen al omleren gaan met kinderen met een beperking, zodat het niet heel gek is of heel vreemd. En ook als ze later kinderen tegen of mensen met een beperking, dat ze er niet heel raar tegenover staan, maar dat ze al ervaring hebben met dit soort kinderen. En doen er nou veel scholen mee? Er doen nu 4 scholen mee. Koninklijke Visio, Brederode, Boeimeer en het Kasteel. Woensdag 27 maart vond het waterpolo-toernooi tussen de basisscholen van Breda plaats. Een hele intensieve, maar leuke sport. De opkomst was zeer goed en het beloofde een hele sportieve middag te worden. Vandaag is het scholentoernooi. Dus wij hebben heel veel verschillende scholen die hier vandaag een aantal wedstrijdjes komen spelen. En tegen elkaar, dus tegen verschillende scholen. En dit is vandaag de eerste dag en vandaag spelen groep 6 en 7 tegen elkaar. Dus het wordt nog vaker georganiseerd? Ja, volgende week zijn de groepen 4 en 5 die tegen elkaar spelen. En dan voor dit jaar. En we doen dit elk jaar, organiseren wij dit. En hoeveelste keer is dit? Dit is de 11e keer ondertussen. Dus we hebben het al een aantal keer eerder georganiseerd. Hoe gaat het? Ja, het gaat hartstikke goed. Wij winnen al 2 wedstrijden. En ik denk dat iedereen heeft plezier. Bent u hier al vaker geweest? Dat is al volgens mij al vierde jaar dat ik meedoe, zeg maar, dat ik help ben. En u vindt het nog steeds leuk? Ja, zeker dan. Ja. Ik ben sowieso, ik werk met jeugd bij SBC Waterpolo afdeling, dus dat is gewoon leuk. Ja. Wat voor scholen doen er mee? Alleen basisscholen dus. Vandaag 6-7 en dat zijn scholen uit de Haagse Beemden, zoals Burgskroeten en maar ook de Petrus en Paulus doet mee, Laurentius, de Zandberg, een school uit de Heide, de Zonzeel, nog een aantal. Dus we hebben in totaal 22 teams en volgens mij 8 verschillende scholen. Dus. En zie je nou ook vaker dezelfde kinderen terugkomen elk jaar? Ja, er zijn best wel veel kinderen die vanaf de groep 4 eigenlijk tot en met groep 7 elk jaar toch wel weer het zo leuk vinden om mee te komen. Dus we zien zeker vaak dezelfde kinderen weer terug, ja. Dus dat is wel leuk. Dit was het weekoverzicht van deze week. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer. Breda Nu. Je weet het meteen.